Ok. Voilà, nous bénissons le Seigneur Dus wij zegenen de Heer et nous croyons qu'il sera favorable pour nous. en we geloven dat Hij ons genadig zal zijn. Nous continuons notre marche dans le livre de Job. Dus we gaan verder met onze lectuur in het boek van Job. Nous lisons le chapitre 8. We zijn in hoofdstuk 8. Nous lisons au nom de notre Seigneur Jésus. We lezen in de naam van onze Heer Jezus. Bildad de Shuach prit la parole et dit: Toen antwoordde Bildad de Shuhite: Jusqu'à quand veux-tu discourir de la sorte, et les paroles de ta bouche seront-elles un vent impétueux? Hoe lang zul je deze dingen blijven zeggen en zullen de woorden van je mond een geweldige stormwind zijn? Dieu renverserait-il le droit, le Tout-Puissant renverserait-il la justice? Zou God het recht verdraaien? Zou de Almachtige de gerechtigheid verdraaien? Si tes fils ont péché contre lui, il les a livrés à leur péché. Mais toi, si tu as recours à Dieu, si tu implores le Tout-Puissant, si tu es juste et droit, certainement alors il veillera sur toi et rendra le bonheur à ton innocence demeure. Als je kinderen tegen hem gezondigd hebben, heeft hij hen laten gaan in de macht van hun eigen overtreding. Maar als je ernstig God zoekt en de Almachtige om genade smeekt. Ton ancienne postérité semblerait peu de choses, celle qui t'est réservée sera bien plus grande. Interroge ceux des générations passées, sois attentif à l'expérience de leur père, car nous sommes d'hier et nous ne savons rien. Nos jours sur la terre ne sont qu'une ombre. Als je zuiver en oprecht bent, dan zal hij nu voorzeker ter wille van jou ontwaken en de woning van je gerechtigheid herstellen. Je begin zal wel klein zijn, maar je einde zal zeer groot worden. Want doe toch navraag bij de vorige generatie. Bereid je voor op een onderzoek naar hun vaderen. Immers, wij zijn van gisteren en weten niets, want onze dagen op aarde zijn een schaduw. Ils t'instruiront et ils te parleront, ils tireront de leur cœur ces sentences. Zullen die je niet onderwijzen, tot je spreken en uit hun hart woorden voortbrengen? Le jonc croit-il sans marée, le roseau croit-il sans humidité? Groeien biezen waar geen moeras is? Groeit rietgras op zonder water? Encore vert et sans qu'on le coupe, il sèche plus vite que toutes les herbes. Ainsi arrive-t-il à tous ceux qui oublient Dieu et l'expérience de l'impie périra. Als het nog in zijn knop is, ook al wordt het niet afgeplukt, toch verdort het voor al het andere gras. Zo zijn de paden van allen die God vergeten. De hoop van de huichelaar vergaat. Son assurance est brisée, son soutien est une toile d'araignée. Il s'appuie sur sa maison et elle n'est pas ferme. Il s'y cramponne et elle ne résiste pas. Hij zal walgen van waar hij eerst zijn hoop opstelde. Zijn vertrouwen zal spinrag blijken te zijn. Hij zal op zijn huis leunen, maar het zal niet blijven staan. Hij zal het vastgrijpen, maar het zal niet staande blijven. Dans toute sa vigueur, en plein soleil, il étend ses rameaux sur son jardin. Il entrelace ses racines parmi les pierres. Il pénètre jusque dans le muraille. Weliswaar is hij een saprijke plant in de zon. En zijn jonge loten spreiden zich uit over zijn tuin. Zijn wortels vlechten zich over een steenhoop. Hij kijkt uit naar een steenachtige plaats.
L'arrache-t-on du lieu qu'il occupe, ce lieu le renie, je ne t'ai point connu. Tels sont les délices que ses voix lui procurent. Maar als men hem wegrukt uit zijn plaats, zal deze hem verloochenen en zeggen, ik heb u nooit gezien. Puis sur le même sol, d'autres s'élèvent après lui. Non, Dieu ne rejette point l'homme intègre et il ne protège point le méchant. Zie, dat is de vreugde van zijn weg en uit het stof zullen anderen voortkomen. Zie, God zal de oprechte niet verwerpen en hij grijpt kwaaddoeners niet bij de hand. Il remplira ta bouche de cris de joie et tes lèvres de chants d'allégresse. Tes ennemis seront couverts de honte. L'attente des méchants disparaîtra. Eens zal hij je mond weer met lachen vervullen en je lippen met gejuich. Wie je haten zullen met schaamte bekleed worden en de tent van de goddelozen zal er niet meer zijn. Donc nous savons que le livre de Job, Dus we weten dat het boek van Job, c'est une conversation, généralement la plupart du livre, ça sera une conversation entre Job et ses compagnons. en het grootste gedeelte van dit boek is eigenlijk een gesprek tussen Job en zijn metgezellen. Nous savons que Job est l'homme intègre que Dieu a témoigné. We weten dat Job een oprecht en integer man is waarvan God heeft getuigd Et dat hij dat is. ses compagnons étaient venus pour pouvoir réellement le consoler. En zijn metgezellen waren eigenlijk gekomen om hem te troosten. Sur le plan naturel, Dus op het natuurlijke plan, dès que nous lisons, vanaf dat wij nous lezen, comprenons que we begrijpen, Job est innocent. Job is eigenlijk onschuldig. Ainsi, les amis qui En sont zo, en train de pouvoir de réellement vrienden, peut-être le reprocher quelque chose, De vrienden die hem eigenlijk iets beklagen, ne seront pas en raison de pouvoir le faire. hebben eigenlijk geen recht om dat te doen. Mais en dehors de cette lecture Maar buiten dat lectuur eigenlijk, syntaxique, lecture que tout le monde peut faire, de lectuur die iedereen kan doen, nous avions dit ceci: hebben wij dit gezegd. nous ne pouvons pas que prendre les paroles de We kunnen Job niet alleen maar de woorden van Job parce nemen, qu'il est innocent, omdat hij onschuldig is, parce qu'il est dans ce omdat droit, hij in dat recht parce is, qu'il a raison. omdat hij gelijk Et heeft, seulement les paroles de en dat Job, alleen de woorden van c'est là où Job, nous pouvons daar retrouver kunnen wij zien, la pensée de Dieu. daar kunnen wij de gedachte van God zien. Même les paroles de ses Zelfs compagnons, de woorden van zijn metgezellen, nous croyons que wij nous geloven, ne voyons wij pas zien niet dans l'aspect in het seulement de aspect alleen reprocher maar Job, om Job te beklagen, parce que c'est l'aspect humain want het is het menselijk qui aspect empêche quelqu'un de die pouvoir ervoor zorgt dat de aller en persoon profondeur. niet in de diepte kan gaan. Parce que celui qui a Want raison, degene die gelijk heeft, c'est qu'il est avec Dieu. hij weet dat hij met God Parce is. que Dieu est du côté Want de la God vérité. is aan de kant van de Celui qui a waarheid. tort, Degene die ongelijk heeft, généralement on peut normaal gezien kunnen we zeggen, attribuer kunnen we dat, à Satan. kunnen we dat aan Maar Satan ici, attribueren. Nous Maar savons que hier toutes weten les wij dat paroles elk woord, alle woorden prononcées par Job die door Job worden ou gesproken, par ses of amis, door zijn vrienden, nous croyons wij que geloven c'est une écriture. dat het een vers is. Et 2 Timothée 2 Timotheus 3, 3, verset 16, vers nous 16 dit zegt que ons toute écriture dat est elke inspirée. vers Donc, geïnspireerd is. nous nous Dus inspirons wij inspireren des ons paroles van de même woorden, de ses zelfs van compagnons zijn que metgezellen, Job va traiter die plus Job tard gaat, des médecins de néant. die Job eigenlijk als Des médecins qui als ne de sont qui ne dokters, savent pas. dokters gaat behandelen die niet weten hoe ze het probleem Ja. moeten oplossen. Voilà. Donc, vous allez comprendre que Dus je gaat dan c'est begrijpen. de cette Het is manière op que die nous manier dat wij analysons dan gaan le livre de analyseren, Job. zijn boek gaan analyseren. Et ici, En hier, Bildad va Bildad, répondre à Job. hij gaat Job beantwoorden. Voilà. Et il dit, En hij zegt, jusqu'à quand tot wanneer, veux-tu discourir de la sorte? hoe lang zul je deze dingen blijven zeggen? Parce que Job est en train Want Job de was aan het zeggen, démontrer son zijn innocence. onschuldigheid aan het laten zien. Et comme nous avions dit, En zoals wij gezegd que hebben, l'histoire de Job dat peut het nous verhaal van inspirer, Job ons kan inspireren, mais Maar, cette histoire dat ne verhaal peut nullement être copié-collé kan niet worden dans nos vies gekopieerd en actuelles. geplakt in ons actueel leven. Et
comme l'histoire de Job Omdat het verhaal van Job est inscrite dans les Écritures, geschreven is in de verzen, voilà pourquoi daarom nous évoquons toujours l'écriture de Jean chapitre nemen we 5 altijd verset de vers 39, van Johannes 15 vers 39, que vous sondez les dat Écritures, jullie de verzen lezen, croyant trouver en elle la jullie denken vérité, daarin het ce leven sont te elles qui vinden, rendent maar zij témoignage. getuigen over mij. Donc nous croyons Dus wij geloven que ce sont des dat témoins de la getuigen parole, zijn les van témoins de van notre Seigneur Jésus. van de Heer van het woord eigenlijk. Et Job, innocent En qui Job, souffre, onschuldig dat hij is, hij nous lijdt. croyons que Wij cette geloven image dat dat est beeld facilement is comprise gemakkelijk begrijpbaar. parce que Want Jésus est Jezus, innocent hij is et onschuldig, il va souffrir. maar hij gaat lijden. Voilà, donc là, En cette daar, image dat est plus beeld is facile. makkelijker om te begrijpen. Maintenant, Maar dans nu, son innocence, in zijn il a onschuldigheid été condamné. werd hij Mais beschuldigd. maintenant, écoutez, Maar luister nu, le jour où le de dag Seigneur dat de Heer sera arrêté, zal worden gearresteerd, on va l'accuser, hij wordt il beschuldigd ne va pas se en hij justifier. gaat zichzelf niet rechtvaardigen. Pourquoi? Parce qu'il y a une autre Omdat er een écriture andere versie zegt, d'Ésaïe chapitre Jesaja 53 Jesaja 53, qui dit die zegt que lorsqu'on va dat wanneer l'arrêter, hij wordt gearresteerd l'amener en gebracht pour pouvoir le crucifier, om hem te kruisen, il eigenlijk, n'ouvrira pas la hij bouche. zal niet zijn mond Il openen. sera comme une Hij brebis zal net muette. als een stom schaap Donc nous zijn. comprenons Dus we que begrijpen, quand on l'arrête, wanneer hij wordt il ne gearresteerd, se justifie hij pas. gaat zichzelf niet rechtvaardigen. Mais maintenant, Maar nu, or, par rapport à la ten souffrance du opzichte van Seigneur, het lijden van de dans Heer, le livre dus in het boek van Jean van chapitre Johannes 12, 12, le Seigneur va se poser la de question. Heer gaat zich de vraag Parce stellen. qu'il dira, Want hij zal zeggen, que dirais-je de cette heure? wat zal ik zeggen op dat uur, C'est over pour dat cette uur? heure que je suis Het is venu. voor dat uur dat ik Donc, gekomen s'il est ben. né, Dus als hij geboren is, C'était pour het l'heure de la was voor souffrance. het uur van het lijden eigenlijk. Et c'est là où En het is nous daar rentrons. dat wij daar Dans teruggaan. Ésaïe In chapitre Jesaja 53, 53, Ésaïe Jesaja démontre laat zien qu'il est apparu comme une dat hij faible gekomen is plante. als een zwakke plant. Donc Ésaïe parle Dus Jesaja déjà praat al eigenlijk du fait de sa over het feit naissance. van zijn geboorte. Et Ésaïe En Jesaja continue pour dire gaat verder door te zeggen que c'est un homme dat habitué à la hij een souffrance. man is gewend aan het lijden. Donc s'il est habitué à la Als hij souffrance, gewend is aan het ce lijden, n'est pas seulement le het is niet moment où alleen on maar l'a op het arrêté moment dat hij werd qu'il a gearresteerd, subi une dat hij souffrance. een lijden heeft Donc ondergaan. nous comprenons Dus que we begrijpen, c'est quelqu'un qui est het is habitué. iemand die gewend is. Voilà pourquoi En quand il daarom, sera arrêté, wanneer hij zal worden maltraité, gearresteerd, il ne va pas ouvrir la bouche hij gaat niet zijn mond parce qu'il est habitué à la openen, want hij is souffrance. gewend aan het lijden. Donc, Dus vous allez comprendre je que gaat dan la begrijpen, souffrance du het lijden Seigneur, van de Heer, c'est vrai het que is waar dat physiquement comme fysiek ça, gezien, on peut Dan le kunnen we, mettre seulement alleen maar nemen pendant le tijdens temps où il a été tijdens arrêté de tijd dat hij werd et gearresteerd le moment où il a été en het moment dat crucifié. hij werd gekruisigd. Mais vous allez comprendre que Maar je gaat begrijpen, d'une autre op manière, een andere manier, le Seigneur de Heer, avait compassion hij had compassie de ceux qui met souffraient. zij die lijden. Compatir, Hij had veut compassie, dire compassie souffrir dat wil avec. zeggen lijden met. donc Dus il avait hij had cette souffrance dit lijden de eigenlijk, voir les gens om de mensen te zien, comme des brebis dat zijn de schapen, qui chancelaient, die qui ne savaient niet où aller wisten waar ze naartoe moesten pour gaan, pouvoir leur annoncer om la hen parole. het woord te Mais verkondigen. pendant toute Maar sa vie, voor vous zijn allez hele voir leven ga que je zien dat les de pharisiens fariseërs, s'attaquaient à lui. ze vielen hem aan. Ah, c'était aussi une Dat souffrance. was ook een lijden. Aujourd'hui, Vandaag, lorsque les gens wanneer mensen s'attaquent à nous, aan ons s'opposent à nous, zich nous crions très fort. hij schreeuwt dan heel hard, Seigneur, oh hier, vois oh comment hier, zie il hoe nous ik lijd, maltraite. zie hoe hij Vous voyez, ons donc mishandelt. c'est aussi la Dus dat souffrance. is ook een Et lijden. là, vous allez En voir, daar ga je dan zien, là le Seigneur daar s'est de justifié. Heer ging zichzelf rechtvaardigen. Mais au moment où on l'a Maar op het arrêté, moment dat hij werd gearresteerd, là il va fermer sa dan bouche zal hij zijn mond pour sluiten accomplir Ésaïe om 53. Jesaja 53 Mais pendant toute sa Maar vie, voor zijn hele il a été maltraité tijdens zijn hele leven werd hij par behandeld ses frères. door zijn broers. Voilà pourquoi quand il est Daarom arrivé, wanneer hij was aangekomen, il dira hij zou zeggen que dat voilà, nul ne prophète chez soi. niemand is Vous profeet me bij direz, zich. Jullie médecin, zullen mij guéris-toi zeggen, toi-même, genees Heer, genees jezelf. comme nous avons entendu, Zoals we hebben fais gehoord, cela dans ta doe dit maladie. in jouw Il a huis. été rejeté Hij werd par ses frères. eigenlijk weggegooid, Aujourd'hui, verjaagd si door zijn tes broers. propres frères
vandaag te als rejette. je eigen broeders, je eigen C'est broers une verjaagd wordt, souffrance. dat is een lijden. Voilà pourquoi, En daarom, dans l'église, in de quand kerk, un frère wanneer een ou une broeder sœur of een qui zuster prétend être die frère, sœur, doet alsof ze broeder mais of qui zuster se is, comporte maar die mal, zich slecht on gedragen, le chasse, we on le verjagen die, rejette we verjagen pour die, qu'il zodat ait une zodat souffrance ze een lijden hebben afin de pouvoir om revenir. dan terug te komen. Donc nous comprenons We begrijpen que dan quand le dat Seigneur wanneer de Heer est en train de pouvoir se aan het justifier, zichzelf aan het rechtvaardigen parce qu'on était en train de omdat hij l'accuser werd depuis longtemps beschuldigd voor een hele de lange tijd pouvoir dat hij transgresser de wet le overschreed, sabbat, de Sabbat overschreed. il va se Hij gaat justifier. zichzelf Pour rechtvaardigen dire om te que zeggen, oké, vous, jullie, pendant le sabbat, tijdens de Sabbat, si une de vos als een brebis van jullie tombe schapen dans un trou, in een qu'est-ce que vous allez faire? wat gaan jullie dan oh, doen? nous allons We pouvoir gaan dit nemen, les délivrer. we gaan hem Dis bevrijden. moi aussi, Ik ga het ook doen. cet homme, Deze c'est man, une brebis. dat is een schaap. Je lui dis, Ik zeg hem, étends ta main, als zijn trek je arm uit sois guéri. en wees genezen. Donc voilà comment il est en train de pouvoir se Was hij justifier. zichzelf aan het Chaque fois qu'il était rechtvaardigen. Elke attaqué, keer als hij werd aangevallen, il s'est justifié. hij rechtvaardigde zichzelf. Et c'est là où nous pouvons En daar comprendre. kunnen we dan Ouais. begrijpen. Et ceux qui l'accusaient zij die hem aanvielen, beschuldigden, étaient aussi ze waren ook voilà, un peu een beetje, voilà, choqués een beetje hein, gechoqueerd, de ses réponses. verbaasd door zijn antwoorden. Rappelez-vous les Sadducéens Herinner je de qui ont tenté Sadduceërs? une expérience Ze malheureuse hadden een slechte experiment, ervaring meegenomen. quand ils sont venus avec la femme qui avait 7 maris. Wanneer ze waren gekomen met de Ils vrouw ont eu die, leur réponse. die 7 mannen had, ze hadden een Vous comprenez? antwoord. Begrijpen? Et les pharisiens, En de fariseërs, lorsqu'ils ont voulu, wanneer ze hebben il leur a willen, posé la question sur David. hij heeft de vraag gesteld over Et David. pour vous, David est qui? Voor jullie, wie De is qui les David? fils? Van wie is hij zoon? Christ est de qui les Van fils? wie is de Oh, Christus de de David. zoon? Oh, van Mais David. alors comment Maar David hoe is David? l'appelle encore Seigneur? Hoe noemt hij hem nog Heer? Donc pour comprendre Dus om te que begrijpen, il est en train aussi, comme ook Job, net als Job, de pouvoir montrer son zijn innocence. onschuldigheid aan het laten Donc il zien. n'a pas été seulement Hij werd niet alleen accusé maar beschuldigd. au moment où il a été Op traduit het devant moment la dat hij justice voor de de Pilate, rechtvaardigheid werd et de gezet Caïf. door Pilatus en Kalif. mais c'est tout le temps où il est en Maar train de de hele pouvoir tijd dat réellement hij aan faire le service. de dienst aan het doen was. Mais avant qu'il ne soit Maar arrêté, voordat hij werd il s'est gearresteerd, justifié. hij rechtvaardigde zich. Et Bildad, En Bildad, quand il dit jusqu'à Wanneer hij quand veux-tu discourir de la sorte hoe lang ga je zo blijven praten? et tes paroles, les paroles de ta bouche seront-elles un vent impétueux? En hoe lang zullen de woorden van je mond een geweldige stormwind zijn? Donc il se pose la Dus question hij stelt zich de vraag de voir, om te zien of om te de, weten. de dire à Job, Om te est-ce que zeggen, tes Job, paroles zijn jouw woorden, peuvent être un vent impétueux? kunnen die een stormwind zijn? Et la réponse, En het antwoord chez Job, bij on Job peut peut-être douter, kunnen we dire misschien que twijfelen, mais maar nous comprenons que we Job weten parlait dat du Job Seigneur praatte over de Jésus. Heer Jezus. Et le Seigneur En de Jésus, Heer Jezus, dans le livre de Jean in chapitre het 6, boek van Johannes 6, je crois au ik denk verset vanaf 62, 66, il dit que la chair ne sert à rien. het lichaam, C'est het vlees l'esprit dient voor qui niks, het is vivifie. de geest die doet Et leven. il dira, En dat les wil paroles que je zeggen, vous de ai woorden dites die ik jullie heb gezegd, sont zijn esprit geest et vie. en leven. Donc nous comprenons Dus que wij les weten paroles dat de de sa woorden bouche, van zijn woord c'est esprit. zijn geest. Or, en Actes En chapitre in 2, Richteren 2, lorsque le Seigneur va Nee, répandre le Saint-Esprit, wanneer de Heer ça sera un vent impétueux. gaat verspreiden, het zal Est-ce que vous comprenez? een stormwind zijn Et eigenlijk. dans Jean 20, En in Johannes 20, il va, je crois, le verset 22, denk in vers il va 22, souffler hij sur ses gaat disciples blazen over zijn pour dire recevez le Saint-Esprit. om te zeggen, ontvang de Heilige Geest. Les paroles qui Dus de sortent de la bouche woorden du die uit Seigneur, zijn mond komen, c'est le dat Saint-Esprit. is de Heilige C'est Geest. un vent Het is een impétueux. stormwind. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Voilà pourquoi, En daarom, lorsque tu reçois ces wanneer je paroles, die woorden tu ontvangt, reçois je l'Esprit du ontvangt Seigneur. jij eigenlijk de Geest van de Lorsque Heer. tu obéis à Wanneer
ces paroles, gehoorzaamt aan die woorden, tu es conduit selon le word Saint-Esprit. je eigenlijk geleid volgens de Heilige Parce que Geest. beaucoup de gens, Want heel veel mensen, quand ils parlent du wanneer ze Saint-Esprit, praten over de Heilige Geest, donc dus ils croient que ze geloven dat. être conduit par le Geleid Saint-Esprit, zijn door de Heilige ils Geest. ferment Ze les yeux. doen hun ogen. Saint-Esprit De Heilige conduit moi. Geest leidt mij. Le Saint-Esprit En vient. de Heilige Geest Bon, komt tu dan. peux sortir. Oké, je kunt Là, naar il buiten sort. gaan. En dan gaat hij naar buiten. Non, ne Oh sort nee, pas. nee, ga niet naar buiten. Ah, quand il rentre, En dan il y a un accident. Hij was Le ongeluk. Saint-Esprit, De Heilige Geest, ja. c'est aussi ça. Dat is het ook. Hein? Hm? Mais le Saint-Esprit Maar de Heilige Geest n'agit handelt pas de niet, la manière dont niet op de manier waarop croit. wij Ça, ce sont geloven. des moments Dat zijn momenten, exceptionnels où le Saint-Esprit exceptionele momenten waar de Heilige Geest agit, handelt, n'est-ce pas, comme si alsof, c'est de l'extérieur qu'il est en train d'agir. alsof het van buitenaf dat hij handelt. Mais la plupart du Maar temps, le Saint-Esprit de Heilige Geest agit en nous. handelt Parce in que le ons. Seigneur dira à la Want femme de Heer gaat zeggen samaritaine tegen de dans Jean Samaritaan chapitre 4 in Johannes 4 que dat, si je te donne, j'espère que c'est Jean chapitre ik denk dat 4, het Johannes 4 is, si je te donne cette als eau ik jij dit water en geef toi, in jou, ça va devenir dan une gaat het source een d'eau. bron van Et water cette source worden. d'eau En die jaillissante, bron van water c'est le is Saint-Esprit. de Heilige C'est une Geest. poussée Het is, intérieure. het is Mais gebed il van faut croire à la parole. binnen. Maar ze gaan Et geloven c'est in het cette woord. parole En het is dat qui va woord pouvoir conduire ta dat vie. jouw leven gaat Quand leiden. tu obéis à la Wanneer parole je de Christ, gehoorzaamt aan het woord van Christus, tu es conduit par dan word je l'Esprit de geleid Christ. door de geest van Christus. Et c'est un vent. En het is een Vous wind, voyez, un vent impétueux een stormwind. renverse. Een stormwind die dingen doet omvallen. Voilà pourquoi En ce daarom- vent-là vient renverser le raisonnement humain. De redenering van de mens omver laten Vient vallen. renverser les traditions De humaines. tradities of de gewoontes van Vient de mens omvallen. renverser réellement les rudiments du monde en toi. De verlangens van de wereld in C'est un jou ouragan. omvallen. Het is een stormwind. Voilà En pourquoi daarom vous allez comprendre que Ouais, le begrijpen. Seigneur a appelé un vent impétueux. heeft een stormwind de souffler geroepen dans om son te jardin. blazen in zijn tuin. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Afin que les mauvais fruits De tombent. het slechte fruit valt eigenlijk. Vous voyez? Zien we. Donc quand il y a un mauvais Dus fruit, wanneer er een slecht fruit is, c'est là où nous disons daar zeggen we que même notre ex-président dat était zelfs inspiré onze ex-president werd Nee. geïnspireerd. Hij zegt, devant l'ouragan en de l'histoire. hij was een Mur stormwind par mur, in de geschiedenis. le fruit tombe. En het maakt niet uit hoe krachtig de boom is, het fruit zal vallen. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Donc quand le Seigneur veut Dus wanneer de Heer enlever le wil, mauvais fruit en wanneer toi, hij het slechte fruit in jou wil le laten vallen, Saint-Esprit vient comme de un vent Heilige Geest impétueux komt als een stormwind pour te secouer. om jou eigenlijk te schudden. Voilà pourquoi quand la parole de Wanneer Dieu het woord van vient, God ça te secoue. komt, Tu te sens mal à l'aise. dat schudt je. Tu Je es voelt je niet op je gemak. déstabilisé. Je wordt gedestabiliseerd eigenlijk. Parce que ça ne fait pas Want du het is plaisir à la chair. het doet geen plezier aan het Quand la lichaam. parole de Dieu Wanneer vient het woord van et God que la komt, chair se het plaît, lichaam comprend que cette doet er geen parole plezier aan. Begrijpt dat va wat être woord réellement la loi de Moïse. is de wet van Mozes eigenlijk. Donc voilà pourquoi En daarom il va évoquer cela. gaat hij Et nous voyons dat. En we zien Les dat. paroles de la bouche du Seigneur, Dat de woorden van de c'est mond van de Heer, véritablement un vent impétueux. dat is een stormwind. Et il dit, Dieu renverserait-il le droit? Le Tout-Puissant renverserait-il la justice? Zou God het recht verdraaien? Zal de Almachtige de gerechtigheid verdraaien? Or, vous allez comprendre que, En je gaat comme nous avions begrijpen, dit, zoals zij gezegd ce hebben, vent impétueux, deze vous stormwind, voyez, ça vient dat renverser. komt Et spoedig, se komt op pose, de est-ce que verlaten vraiment vallen. le droit va changer? Gaat het La recht justice va verdraaien? changer. Gaat het justitie, Oui. rechtvaardigheid verdraaien? Car Ja. le Seigneur est Want de venu Heer is changer gekomen la justice. om de rechtvaardigheid te verdraaien, te Voilà veranderen. pourquoi il a dit En daarom heeft hij gezegd que les pharisiens, dat de fariseërs voilà, dans Matthieu chapitre, je crois 7, si je ne me trompe pas. Matthäus 7, le livre de Matthieu chapitre, dus Matthäus 7, non, ça doit être Matthieu chapitre 6. het moet Matthäus 6 zijn. Voilà.
Il dit ceci au verset... quel verset là? Je commence au verset 1. J'espère que je vais retrouver l'écriture. Dus we beginnen bij vers 1. J'espère bien, parce que je ne vois pas ça, mais je vais lire. Il dit, gardez-vous de pratiquer votre... Ah voilà, c'est ça. Gardez-vous de pratiquer votre justice devant les hommes, pour être vu. Autrement, vous n'aurez point de récompense auprès de votre Dieu qui est dans les cieux. Dus Mattheüs 6 vers 1. Wees op uw hoede dat uw liefdegave niet geeft in tegenwoordigheid van de mensen, om door hen gezien te worden. Anders hebt u geen loon bij uw Vader die in de hemelen is. Lorsque donc tu fais l'aumône, ne sonne pas de la trompette devant toi, et comme font les hypocrites dans les synagogues et dans les rues, afin d'être glorifiés par les hommes. Je vous le dis en vérité, ils reçoivent leur récompense. Wanneer u dan een liefdegave geeft, laat het niet voor u uitbezuinen, zoals de huichelaars of de hypocrieten in de synagogen en op de straten doen, opdat zij door de mensen geëerd worden. Voorwaar ik zeg u, ze hebben hun loon al. Mais l'écriture que j'ai en train de lire, déjà lu, je ne vais pas continuer la lecture parce que c'est vrai qu'ici déjà la pensée y est, mais l'écriture qui dit, si votre justice ne dépasse pas la justice des pharisiens, vous n'entrerez pas dans le royaume. Kunnen jullie niet naar het koninkrijk gaan. Et là, en daar nous croyons que nous devons faire plus que les pharisiens. Zien we dat we meer moeten doen dan de farizeeërs. Ce n'est pas correct. Maar dat is niet correct. Ce n'est pas cette compréhension. Het is niet dat begrip. Parce que ça c'est la compréhension littérale. Si votre justice ne dépasse pas la justice des pharisiens. De rechtvaardigheid van de farizeeërs voorbij gaat. Nous avons le raisonnement cartésien. Het Cartesiaans begrip dat alles kwalitatief aangeeft. Nee. Kwantitatief. Voilà. C'est la quantité. Dus het is de kwantiteit eigenlijk. Donc là on dit que non. Dan si les pharisiens donnent 10, moi je dois donner 20. Non, c'est pas ça. Dat is het niet. La justice des de rechtvaardigheid van de farizeeërs is een justice gebaseerd pour plaire aux hommes. Om plezier te doen aan de mens. Begrijpen we? Donc, une justice een rechtvaardigheid pour être vue des hommes. Gezien te worden door de mensen om zich. Si ta justice jouw rechtvaardigheid est pour être vue des hommes, er is om gezien te worden door de mensen, tu n'entreras dan pas. zul je niet naar het koninkrijk. Je hebt jouw loon al. Mais si ta justice c'est pour plaire à Dieu, plezier te doen aan ta récompense est la vie éternelle. Beloning het eeuwig leven zijn. Or, vous allez comprendre en je gaat begrijpen que la loi dat de wet procède de cette manière. Op die manier celui qui mettra ces choses en pratique vivra pareil. Degene die dat op donc die la manier justice de la loi praktijk zet, zal door die manier leven. Basée sur les œuvres. Dus de wet is eigenlijk gebaseerd op de handelingen. Mais la justice maar de rechtvaardigheid de Dieu par la grâce door de genade est basée sur la foi. Op het geloof. Donc il est venu dus hij is gekomen, renverser cela. Dat komen omvergooien afin que nous comprenions que ce n'est pas par la loi, mais c'est par la foi qui est une grâce, qui est un don de la part du Seigneur que nous sommes justifiés. Voilà pourquoi. Si tu fais les choses als je de dingen pour que le pasteur t'apprécie, doet zodat de priester jou comprend que ta justice apprecieert, c'est la justice des pharisiens. Begrijp dat jouw rechtvaardigheid die van de fariseeërs is. Je zult niet naar het hemel gaan. Parce que le pasteur va te témoigner. Omdat de priester je gaat getuigen in al zijn predikingen. Là, il va dire, dus hij gaat zeggen, tu reçois déjà ta vie éternelle. Je krijgt jouw eeuwig leven hier al. La maman, de moeder of Bernadette, zuster Bernadette, une maman, dus een zuster, une femme de distinction, die opmerkelijk is, une sœur, vrouw die qui a la puissance de Dieu. Macht van God Tout ça pourquoi? Alles waarom? Parce que want
tu fais des choses Je doet de pour lui dingen faire plaisir. om hem een plezier te doen. Mais quand tu le Maar fais wanneer je het doet pour faire om plaisir à plezier te Dieu, doen aan God, pour chercher la om justice de qui vient par la rechtvaardigheid te foi, zoeken die door het geloof c'est komt, Dieu qui het is te God die récompensera. jou de beloning zal Même s'il ne geven. te témoigne Ook al pas, getuigt tu hij n'as pas je niet, besoin je hebt daar que geen l'homme nood puisse te aan, témoigner. dat de mens je gaat Le Seigneur getuigen. n'a-t-il De pas Heer dit heeft hij niet que le gezegd témoignage dat des de hommes n'est getuigenis rien, van de mensen mais niks c'est le is, témoignage maar de het is Dieu de qui est quelque getuigenis van chose. God dat iets is. Mais nous, Maar wij, franchement, si Dieu était als God comme les parents africains, net als de Afrikaanse ouders was, ayant le fouet, hebben een chaque fois zweep, que tu dis le mensonge, elke keer dat je zou il te liegen, chicote. hij zou je een zweepslag Il geven. allait nous chicoter à Dus tout hij ging moment. ons op elk moment zweepslagen geven. Nous croyons à la Ah, parole de wij Dieu. geloven in het Nous woord van croyons à la God. parole de Wij Dieu. geloven in Mais het quand woord. le Maar pasteur wanneer de priester cite d'autres een personnes andere et persoon ne te citeert cite pas, en hij citeert jou ça niet, te fait du mal. dat doet je heel veel pijn. Waarom eigenlijk? Pourquoi ça te fait du Waarom mal? doet dat jou pijn? Ja? Tu as besoin que le pasteur... Hoor je dat een priester jou Tu ne sais pas pourquoi il je est weet témoin. niet waarom Tu hij ne sais getuigt, pas. je weet het niet. Tu ne le sais pas. Je weet het niet. Tu vois? Hm? Maintenant, toi, tu voudrais aussi qu'on te Maar puisse jij wil ook dat témoigner. bij Mais jou c'est un getuigen. homme. Maar het is een mens. Mais vous voulez le témoignage des hommes. Maar jij wilt de getuigenis van de Mais mensen. le témoignage de Maar Dieu, de getuigenis van God. ça vous ne voulez pas. Maakt jullie niks uit. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen? Aujourd'hui, dans les Vandaag églises, et les pasteurs en le de savent, priesters weten les het. pasteurs sont en De train de priesters zijn pouvoir eigenlijk créer, n'est-ce pas, des divisions divisies aan het parmi le creëren. peuple. Tussen Simplement het de volk cette alleen maar manière-là. op die manier eigenlijk. Quand il arrive ici, Wanneer mais hij c'est aankomt, toi, want c'est jij toi, bent- c'est jij toi, bent het, vraiment. jij bent echt, C'est en toi que j'ai in jou confiance. dat hij Là, eigenlijk quand vertrouwen tu hebt. entends ça, Wanneer je die dingen hoort, le pasteur a de confiance en priester moi. heeft vertrouwen in Qu'il mij. ait confiance en toi. Als C'est un hij homme. heeft vertrouwen in Dis mij. malheur Hij à is een mens. toi, Hij car la zegt, Bible dit, ongeluk aan on jou. dit soit celui qui se confie à l'homme. Want de Bijbel zegt, vervloekt is degene die zich vertrouwt aan de mens. Nous sommes habitués Wij zijn gewend eigenlijk à ne pas om niet attendre des hommes om mensen te wachten. des éloges. Om eigenlijk Voilà pourquoi aussi beloningen of complimenten te nous krijgen. ne van mensen. flattons pas les gens. Daarom gaan wij de mensen ook niet flatteren eigenlijk. Donc vous allez comprendre une Dus chose, je gaat begrijpen qu'il est venu dat hij gekomen is. renverser, n'est-ce Om pas, die dingen te La laten justice. omvallen. Om de rechtvaardigheid om te Il est laten venu vallen. Hij is gekomen renverser, om n'est-ce pas, al die dingen te verdraaien. ce qu'on Wat croyait wij être geloofden droit, dat recht was. afin que nous puissions Zodat wij dan comprendre que begrijpen, c'est par la foi, het is door het geloof. n'est-ce pas, quand tu produis les œuvres de la foi, Wanneer je de handelingen van het c'est alors geloof que la laat justice zien, est imputée. dan zal je de rechtvaardigheid krijgen. Et ce n'est pas par Het is ton niet door effort. jouw eigen moeite. Donc tu dois, tu Dus dois, je moet tu je- dois faire les choses Je moet de parce dingen que tu as doen cru. omdat je het gelooft. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Donc tu les fais parce que Dus tu je as doet cru. het omdat je geloofd hebt. Vous voyez, dans le couple, Zie je dat in de c'est toujours koppel? comme... Dat Dans is le couple, altijd zo in de tu vas dire, koppel. Je gaat ah, zeggen, si je demande pardon, als ik vergeving il va vraag, encore, voilà, prendre le dessus sur dan gaat hij moi. nog de overmacht Si nemen. tu le fais pour lui, Als je het doet voor hem, il prendra le dessus dan sur zal hij de toi. overmacht Mais nemen. ça va te détruire En dan gaat davantage. jou nog meer Maar si tu le vernietigen. fais pour le Maar als je Seigneur, het doet voor de Heer, Quelle que soit la maakt réaction du niet uit wat terrain, zijn reactie zal ça zijn. ne changera Het zal rien. niks Parce veranderen que toi, voor tu jou. le fais pour Want le jij Seigneur. doet het voor de Heer. Si pour le Als het voor Seigneur, de Heer is, tu dois t'excuser, dan moet je dat je zelf t'excuses. vergeving moet Si vragen. pour le Vraag Seigneur, vergeving. Als tu voor de dois Heer réellement is, chercher la paix. dat je Tu vergeving cherches moet la paix zoeken. pour le Zoek de vrede Seigneur. voor de Mais Heer. maintenant, lui, Maar nu hij, il va als hij bomber. nu zijn borst C'est vooruit son gaat steken, probleem. het is zijn probleem. Comprends que Begrijp ce sont les charbons ardents que tu mets sur sa tête. dat het eigenlijk kolen zijn die jij op zijn hoofd legt. C'est ça la foi. Dat is het geloof. Et là, En dan, quand tu dis des choses comme als ça, je die dingen tu zo vis zegt comme ça, en je leeft zo, comme je disais, zoals ik zei, si Dieu était un Congolais, als God een tu ne Congolees serais was, jamais fouetté. dan zou je nooit zou altijd zeepslagen krijgen. Écoutez ce que Luister wat, il poursuit comme... wat verder wordt gezegd. il dit, si tes fils ont péché contre lui, il les a livrés à leur péché. Als je kinderen tegen hem gezondigd hebben, heeft hij hen laten gaan in de macht van hun eigen overtreding. Mais toi, si tu as recours à Dieu, si tu implores le Tout-Puissant, si tu es juste et droit, certainement alors il veillera sur toi et il rendra le bonheur à ton innocence demeure. Maar als je ernstig God zoekt
en de Almachtige om genade smeekt. Als je zuiver en oprecht bent, dan zal hij nu voorzeker ter wille van jou ontwaken en de woning van je rechtvaardigheid herstellen. Et c'est là où nous comprenons que Dus daar begrijpen we le Seigneur, bon c'est ici Dus, que het is hier les dat- Trinitaires m'excusent, hein. dat de Trinitaire mij Voilà. moeten vergeven eigenlijk. Voilà. Le Seigneur Jésus, De Heer Jezus, il est venu hij is gekomen comme notre frère. als onze broeder eigenlijk. Mais ce frère-là, Maar die broeder, à un certain op moment, een gegeven moment, il disait à ses disciples, zei hij tegen zijn apostelen, zei tegen zijn discipelen, enfants, kinderen, est-ce que vous avez eu du poisson? hebben jullie vis gegeten Et gehad? Pierre, qui était plus En âgé que Petrus, lui, die ouder was dan hem, il répond aussi non, antwoordde nee. nous avons péché toute la We nuit, hebben elke dag nous n'avons rien reçu. gevist, maar we hebben niks ontvangen. Donc nous comprenons Dus que we begrijpen, nous pouvons we kunnen comprendre que begrijpen tous ceux qui se sont, dat zij die n'est-ce pas, attachés à Dieu, zich hebben gebonden aan God, avant que le Seigneur ne vienne. voordat de Heer kwam, Romains chapitre 7 Romeinen 7 zegt het, que l'homme a été livré, dat de mens la eigenlijk werd postérité de Dieu a overgegeven. été De livrée. nakomelingen van God werden gegeven aan de zonde. Voilà pourquoi, En daarom, lorsque le péché est entré, wanneer de zonde La naar binnen is mort gekomen, de a dood régné sur heeft geregeerd tout le monde. over iedereen. Ouais. Begrijpen we? Donc vous allez comprendre Dus je gaat que begrijpen, cette postérité deze a nakomelingen péché. Mais lui, hebben gezondigd, maar il va hij porter la hij condition gaat humaine. de menselijke conditie, eigenlijk het Et conditie dragen. comme lui, En omdat il hij vit la parole, het woord il leest, recourt à Dieu, hij il gaat est terug naar juste, God, hij is il rechtvaardig, est droit, hij is oprecht. il va pouvoir réellement bénéficier, n'est-ce pas, du soutien de de Dieu. Hij gaat dan eigenlijk voordeel krijgen van de steun van onze God. Voilà pourquoi il y a les Écritures, Daarom de versen, comme l'Hébreu qui dit het is Hebreeën die zegt, qu'il a prié dat hij heeft et Dieu est gebeden venu le Gebed. secourir. en God is Dieu l'a gekomen. exaucé. En, Par rapport à la en mort. God heeft hem ten opzichte van de dood eigenlijk beantwoord. Et là, la Bible dit, En daar zegt de Bijbel, il rendra le bonheur à ton innocente demeure. En zal de woning van jouw gerechtigheid herstellen. Or, nous savons que En wij weten la demeure de notre Seigneur, dat de woning van onze dans Heer Jean chapitre 2, in Johannes 2, quand il a chassé les wanneer vendeurs, hij de verkopers il had va verjaagd, pouvoir dire, hij gaat zeggen, détruisez ce temple vernietig deze Je le tempel, rebâtirai ik zal hem en opnieuw 3 jours. bouwen in 3 Il dagen. parlait Hij praatte over son zijn corps. lichaam. Et vous allez En je gaat comprendre dan que begrijpen, l'église de kerk Et le is temple. de tempel van est la God. demeure, En de c'est woning. sa demeure. En zijn woning. Voilà, donc nous comprenons Dus que wij weten dan le bonheur dat, est dans dat l'église. het geluk in de kerk zit. Voilà, c'est pourquoi nous En disons, daarom zeggen wij, quand tu cherches une femme, als je een vrouw zoekt, cherche-le dans l'église, zoek die in de corps de kerk. Christ. Net als Une Christus. église qui se Een conforme kerk die zich, à la parole de Dieu. die zich eigenlijk houdt aan het Tu woord verras van le God. bonheur. En je zult het geluk vinden. Mais si tu les cherches ailleurs, Maar als je die buiten zoekt, bon, Dieu, parfois il est bon. God is soms goed hè. Il donne à certains Hij geeft païens aan sommige ketters des femmes exceptionnelles exceptionele vrouwen. que certains chrétiens Die sommige christenen peuvent envier. eigenlijk, die zouden jaloers op kunnen zijn. C'est extrêmement Maar rare. het is heel zeldzaam. Voilà pourquoi nous te disons, Daarom zeggen wij, hè, tes probabilités de pouvoir de kans tomber sur une dat je femme valt op een goede vrouw, en dehors buiten de kerk, du corps de Christ, buiten het lichaam van Christus, c'est is, en tout cas c'est moindre. het is minder. Je bent de lotto aan het spelen. Et là nous te En conseillons dan gaan we je eigenlijk adviseren de ne pas oser. om niets te doen. Parce que le bonheur Want het geluk est dans la demeure. zit in de Et la woning. demeure, En de c'est woning is l'église, de kerk, c'est le temple. is de tempel. Et il dit En hij zegt, au verset, ton ancienne prospérité semblerait peu de choses, celle qui t'est réservée sera bien plus grande. is het vers 7? Le verset 7. Dus vers 7, je begin zal wel klein zijn, maar je einde zal zeer groot worden. Et vous allez comprendre que, En gaat moi begrijpen, ici, hier, vous voyez, quand tu es juste, wanneer je rechtvaardig quand tu bent, sers le wanneer Seigneur, de Heer dient, voilà l'impression qu'on a, bon, Dus si het, tu as perdu tes biens,
Als Je te le rendra als je et il te materieel rendra hebt plus que verloren, cela. God zal je dat materiaal teruggeven en je zelfs meer geven dan dat. Oui, ça c'est une compréhension Dat is een begrip littérale. Et dat nous allons letterlijk même is. En voir we gaan zelfs nog quand zien, Job va wanneer Job être rétabli, zal worden hersteld, tous ses biens al zijn seront goederen multipliés par 2. zullen voor 2 worden vermenigvuldigd. Voilà, parce qu'on a déjà parlé de biens Want er werd al gepraat over de de goederen, Job, de van nombre Job, de chameaux, van hoeveel de kamelen hij had, bœufs, hoeveel ossen, hoeveel d'ânes. hoeveel Donc, ezels. à la fin, ça sera multiplié par 2. Maar op het einde zal het worden vermenigvuldigd met 2. Mais vous allez comprendre Maar je gaat begrijpen que le Seigneur dit, dat die Heer zegt, là où est ton trésor, daar waar jouw schat c'est is, là où sera ton daar cœur. zal jouw hart zijn. Donc le trésor, Dus de schat c'est une richesse. is een rijkdom. Il dit, c'est là Hij où zegt, se trouve le cœur daar waar de l'homme. daar waar zal de hart van de mens Et nous zijn. avons toujours dit En we hebben altijd gezegd que Dieu dat God, respecte sa propre parole. hij respecteert zijn eigen woord. Voilà. Donc, nous comprenons une We chose, begrijpen dus que le cœur dat het hart de Dieu van God devrait réellement zou moeten, aussi zou ook garder le trésor de Dieu. ook de schat van God moeten bewaren eigenlijk. Or, nous savons En wij weten que lorsque nous dat regardons wanneer wij kijken dans naar, l'ancienne alliance, naar het oude verbond, nous voyons Aaron, wij zien Aaron, le souverain de sacrificateur. gezalfde priester, Il avait une hij tenue had een tenue et aan. dans sa En tenue, in zijn tenue nous avons vu hebben wij gezien, sur son cœur op zijn hart porter droeg les hij pierres précieuses. de edelstenen eigenlijk. Les pierres De précieuses, edelstenen. vous savez que les gens se We weten tuent dat pour ça. mensen zich daarvoor Quand vous doodbrengen. avez un diamant de Wanneer je 14 een carats, diamant hebt van 14 karaat, vous avez la joie dan heb je het et geluk vous avez une grande crainte. en je hebt een grote Parce que vrees. si Want als un iemand militaire of een militair voit ziet que tu as le diamant dat de jij 14 een carats, diamant hebt van 14 karaat, tu peux mourir. dan kun je sterven. Et vous savez que En je weet, les gens tuent facilement mensen doden pour gemakkelijk les pierres précieuses. voor edelstenen. C'est de trésor Dat is een schat. sur la poitrine En die d'Aaron. werd op de borst van Aaron gezet. Or, nous savons que le En wij cœur weten dat het hart est sur la poitrine. in de borst Quand on a bevindt. le mal au cœur, Wanneer we pijn hebben in on ons se hart, tape la poitrine. we slaan op onze Comme borst les eigenlijk. femmes dans Luc Net als de chapitre vrouwen in 22. Lucas 2. Quand ils ont vu le Wanneer ze de Seigneur Heer aller hadden mourir, gezien, elles zagen dat de se Heer ging tapaient la sterven. poitrine. Ze sloegen zich op de Nous borst. avons mal. We hebben Ah, pijn. le Seigneur De Heer va à la hij croix. gaat naar het kruis. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we? Elle se tape la Ze poitrine. sloegen zich op de Pourquoi? borst. Parce que Waarom? le cœur est sur Omdat la het poitrine. hart zich in de borst Et bevindt. le cœur En het de hart Aaron van Aaron portait des pierres droeg précieuses, de edelstenen de l'or. van goud. Voilà pourquoi En daarom vous allez voir les stars américains. ga je Amerikaanse Vous sterren voyez zien. quand ils portent aussi Wanneer leurs ze diamants là, hun diamanten ils les dragen, sautent ze dragen deze jusque totdat n'est-ce pas? op hun borst eigenlijk. Voilà, ils aiment bien ça. Ze houden Vous daarvan. voyez, ils portent leurs Ze richesses. dragen Sur hun leur rijkdom op hun borst. Et là, nous comprenons En daar begrijp que je chaque pierre dat elke edelsteen portait le nom droeg de du naam fils van de zoon d'Israël. van Israël. Donc nous comprenons que We begrijpen les dan dus fils d'Israël dat de zoon van Israël, étaient des pierres dat précieuses. waren edelstenen. Donc, la richesse de Dus Dieu, de rijkdom van ce God, sont ses dat enfants. zijn zijn kinderen. Voilà pourquoi la Bible En dit daarom zegt de Bijbel, la dat de gloire glorie, n'est-ce de pas, eer du roi, van de koning, la multitude dat is eigenlijk du de peuple, de et meervoudigheid la van het gloire du volk. roi. De meervoudigheid van het volk is de glorie, de eer van de koning. Et dans nos En villages, in onze dorpen, c'est normal quand on het is disait normaal wanneer we zeggen que la richesse, ce sont les dat de enfants. rijkdom de kinderen zijn. C'est normal. Het is normaal. Admettons que dans, vous Laten voyez we au toegeven dat village, in het dorp chacun a ses terres. ieder heeft zijn aarde, Ok? zijn Donc veld. le travail que nous Dus allons het werk faire, dat wij zullen c'est doen de cultiver. is om eigenlijk te cultiveren. Moi, j'ai 14 fils, Ik heb 14 zonen de costauds. die sterk zijn. Et on part au champ. En we gaan op het Toi, veld tu n'en as werken. que 2. Jij hebt er maar 2. Tu pars au champ avec tes Je 2 fils. gaat naar het veld met je 2 zonen. Qui fera le plus grand, Wie zal de grootste- la plus grande surface? Wie zal het grootste C'est oppervlakte moi kunnen qui ai bereiken? Ik, 14 fils. ik met mijn 14 Donc mes zonen. fils Dus mijn zonen font que nous zorgen puissions ervoor dat wij cultiver des grandes surfaces de terre. grote oppervlaktes
kunnen et bewerken s'aimer en de zaaien grandes surfaces de op terre. grotere oppervlaktes Et van nous velden. allons récolter En we gaan plus que celui qui n'en a pas. meer oogsten dan degene die Est-ce que vous minder comprenez que hebben. l'Africain Dan n'était zien pas we bête? dat de Afrikanen De niet dom croire waren que om te geloven Les enfants étaient dat de une kinderen richesse. een rijkdom waren. Parce qu'aujourd'hui, quand on raisonne en européen, Als on croit que Europeanen les Africains étaient des gaan ils n'étaient pas bêtes. redeneren, Parce que gaan dans zeggen les dat ze dom conditions waren, du maar village, in de omstandigheden celui van het qui a beaucoup de dorp, fils, degene die veel zonen il a heeft, de la main d'œuvre. heeft eigenlijk arbeiders zijn. Voilà, il peut Hij kan produire plus. meer produceren. Or, nous comprenons En we begrijpen que dans les choses de Dieu, dat in de dingen van les God, enfants de Dieu de kinderen van God, sont réellement une richesse pour ze Dieu. zijn een rijkdom voor God. Parce que nous sommes des pierres Want précieuses. wij zijn edelstenen. Et nous comprenons que En we begrijpen le cœur het hart de Dieu, van God. n'est-ce pas? C'est là où Het is daar nous résidons. waar wij wonen eigenlijk. Mais la Bible dit, Maar de le Bijbel, Seigneur a dit, de Heer heeft gezegd parce que c'est là où Maar het on is place daar plus d'amour. dat we meer liefde L'amour plaatsen. réside dans le cœur. Liefde zit in het Il hart. dit, celui-ci Hij zegt, est mon deze fils, hier is mijn en zoon, qui j'ai aan placé in wie ik toute mon al affection. mijn affectie heb gezet. Et le Seigneur, En de Heer, Colossiens chapitre 2, Colossense 2, nous dit, zegt ons il est le mystère dans dat hij het lequel mysterie is est waarin, caché toutes les richesses et tous alle les rijkdommen trésors zijn. de la science alle rijkdommen en et de la alle sagesse. van wetenschap en de wijsheid zijn verborgen. Donc le Seigneur, Dus de Heer, c'était le cœur de hij Dieu. was het hart van God. C'était Hij was une pierre. D'ailleurs, een il est une edelsteen. pierre. Hij Il is est een une steen, zelfs pierre een précieuse. steen, een edelsteen eigenlijk. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Et là, vous allez comprendre En je que gaat dan begrijpen, après sa souffrance, na zijn lijden, vous voyez, parce qu'il était unique, want hij was uniek. Dieu God était pauvre was en arm termes d'enfants. in termen van Car kinderen. la Bible dit, Want de Bijbel zegt, Dieu, God, car Dieu nous a aimés, want God heeft van ons gehouden, il nous a donné hij heeft son zijn fils unique. enige zoon gegeven. Voilà, il n'avait Hij had maar qu'un één zoon. seul enfant, qu'un Eén seul kind maar. fils. Mais par la mort Maar du door Seigneur, de dood van de Heer nous sommes devenus co-héritiers. zijn we eigenlijk erfenaars Il a eu Dus hij heeft plusieurs. meerdere kinderen Voilà. gekregen. Donc, voilà En comment daarom la prospérité dat de nakomelingen eigenlijk, va se multiplier. die zullen zich vermenigvuldigen. Et vous allez comprendre En aussi je gaat l'œuvre dan de begrijpen Dieu. dat a het werk van commencé God avec was 12 begonnen apôtres. met 12 apostelen. Vous allez comprendre que Je gaat plus les gens begrijpen, croient, meer dat mensen plus geloven, l'œuvre de hoe Dieu meer het werk van God augmente. vooruit gaat. Donc l'œuvre de Dus Dieu het werk van God s'agrandit vergroot lorsque il y a plus d'enfants. meer kinderen zijn. Parce que ces Want enfants, het zijn die ce kinderen. sont des richesses. Die kinderen zijn eigenlijk rijkdommen. Donc nous comprenons Dus we begrijpen que avant le Seigneur, dat de Heer eigenlijk, vous allez comprendre, voilà pourquoi il se disait, mais Waarom pourquoi il zei- l'appelle Père, Père. waarom noem je vader, vader? Donc voilà, il nous a donné le pouvoir de devenir Hij heeft enfant ons de de Dieu. macht gegeven om kind van God Par te sa worden. mort, Door zijn dood il y a eu une multitude, was er Ja, een meervoudigheid dat et geloofde. Dieu En God zei, a vu sa prospérité, had zijn nakomelingen n'est-ce gezien, pas, augmenter. zien omhoog gaan eigenlijk. Au verset 8, interroge ceux des générations passées, sois attentif à l'espérance de leur Père, car nous sommes d'hier et nous ne savons rien. Nos jours sur la terre ne sont qu'une ombre. Want doe toch navraag bij de vorige generatie. Bereid je voor op een onderzoek naar hun vaderen. Immers, wij zijn van gisteren en weten niet. Want onze dagen op aarde zijn een schaduw. Ils t'instruiront et ils te parleront, ils tireront de leur cœur ces sentences. Zullen die je niet onderwijzen, tot je uitspreken en uit hun hart woorden voortbrengen. Donc nous voyons que Dus we zien, ils sont en train de pouvoir demander à Job ze vragen aan Job eigenlijk, de pouvoir consulter, n'est-ce pas, interroger les générations om passées, de generaties van gisteren te bevragen. d'être attentif à leur expérience. Eigenlijk
ja, om hun ervaringen te bevragen eigenlijk. Te vragen Pourquoi? Parce que waarom? nous, Want wij, même si on peut avoir 60 ans, ook al kunnen we 60 jaar oud zijn, c'est seulement hier. het is maar gisteren. Donc, notre Dus connaissance du onze kennis passé van het verleden est limitée. is gelimiteerd, is Voilà ce qu'il begrensd. est en train de pouvoir. Dat is hij eigenlijk aan het zeggen. C'est comme ça que quelqu'un m'avait En zo posé. heeft Mais iemand vous, mij pourquoi gezegd, vous aimez maar jullie, toujours waarom houden jullie ervan? l'ancienne alliance? Van de oude alliantie, oude L'ancienne verbond, oude alliance. Ce verbond. sont des générations Maar dat zijn de generaties qui nous ont précédés. die voor ons voorbij zijn gegaan. Et on nous recommande d'être attentifs En wij par rapport à moeten eux. opletten ten opzichte van hen. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Et là, nous comprenons comment En daar Dieu a begrijpen agi we avec hoe les God hommes. met de mens heeft gehandeld dan eigenlijk. Donc, voilà pourquoi En daarom, nous devons les consulter. wij moeten hen eigenlijk Quand bevragen, tu adviseren. vois quelqu'un Advies vragen. Dus ne als je, pas ziet, savoir exploiter l'ancienne als alliance, je iemand ziet die niet het oude verbond comprends que gebruikt, c'est un jeune homme. begrijp dat hij een jonge man is. Il ne veut pas consulter les vieillards. Hij wil niet de oudere Or, vous savez que le vraag jeune stellen. homme, En je weet dat de jonge man, lui, il aime bien la vie. hij houdt veel van het Et vous leven. allez voir En je gaat zien que la façon de dat parler zijn manier van ne sera praten que pour faire zal alleen maar zijn plaisir. om plezier te hebben in het leven. Mais il nous est demandé Maar het is ons de gevraagd consulter les om générations de generaties van passées. gisteren te Est-ce que vous bevragen. comprenez? Voilà Begrijpen pourquoi we? vous allez comprendre En daarom ga je que le begrijpen. Seigneur lui-même Maar de Heer va zelf, dire hij gaat zeggen, la loi, de les wet, psaumes de et les psalmen prophètes en de rendent profeten témoignage de moi. getuigen over Lorsque mij. vous avez envie Dus de pouvoir wanneer je zin établir hebt une om vérité, een waarheid il vast faut te aller stellen, dan moet consulter je les gaan générations. naar de generaties van gisteren. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Pour avoir Om la lumière. het licht te hebben, Et c'est là où il dit, en het is daar dat leur hij zegt, expérience hun ervaringen, va pouvoir nous instruire. ze gaan jullie onderwijzen. Et la Bible dit ceci. En de Bijbel Parce que zegt, quand vous want consultez, vous wanneer les je consultez. hen gaat raadplegen, Vous savez, le conflit Weet je, des générations. de conflicten van de generaties, Vous hoe komt dat? consultez un papa qui n'a Je jamais gaat- utilisé le téléphone. Je gaat een vader raadplegen die nooit een telefoon heeft Ah, gebruikt. oh, le téléphone, Oh, le téléphone. vous voyez votre Zie je, génération, die le generatie, téléphone, die ça telefoon, tue, ça dat fait dood, ceci. dat doet Oh, dit, dat doet mais non, oh, nee, mais non, maar nee, non. maar wij, À notre époque, in onze on était tijd, autour du feu. we waren rond het Et vuur. moi, j'ai raconté En des ik histoires. vertelde Et les enfants, de étaient... mais tu racontais les Maar mêmes ik histoires vertelde qu'ils regardent dans leur dezelfde, téléphone. je vertelde dezelfde verhalen die zij op hun telefoon zien. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Parce qu'ils sont autour de... Want ze Un zijn- grand-père raconte. Een Tout le grote monde est autour du feu. opa vertelt iedereen rond het vuur. Maintenant, vous voyez? Zien we? Donc, c'est quand vous y allez comme Dus ça, wanneer je zo gaat, il y aura conflit des er zal een générations. conflict zijn tussen C'est comme ça que generaties. beaucoup de Het is gens zodat heel ont veel des mensen conflits des générations conflicten met dans la generaties Bible. in de Parce que vous Bijbel. l'amenez Wanneer je hem à aller brengt consulter les générations om te passées. raadplegen, om de generaties van gisteren te Il veut raadplegen. faire coller, Hij wil copier-coller. kopiëren en Quand il fait plakken. coller, Wanneer hij wat copier-coller, kopiëren en plakken, et il trouve que, oh, hij vindt dat, oh, mais eux n'avaient pas de tablette, maar ze hadden geen ils tablet. n'avaient pas Facebook, Ze hadden geen ils n'avaient Facebook. pas. Ze hadden C'est comme ça geen. qu'ils vont. En het is Votre Facebook là-bas, Facebook daar. c'est diabolique. Het is duivels. Dieu soit loué. Dat God gezegend is. Diabolique. Het is duivels, hè? Le corona est venu. De corona is gekomen. Corona aussi diabolique. Corona is ook Ok, duivels. merci. Oké, dankjewel. Et le confinement est venu. En de lockdown of Diabolique quarantaine is aussi. gekomen, ook Ok, duivels. hè? gloire au Oké. Seigneur. Glorie aan God. Mais maintenant, pourquoi Maar tu nu, utilises le waarom Facebook? gebruik je de Facebook dan? Ah, c'est diabolique, non? Het is duivels toch? Vous comprenez? Begrijp je? C'est quelqu'un qui consulte iemand les De générations generatie van passées gisteren raadpleegt. au lieu de In plaats dire. van daar, Parce que rien n'est nouveau sur la terre. in plaats van daar Le téléphone a changé de forme. want de telefoon is eigenlijk van vorm veranderd. Dus in plaats van te zien, oké, Dans notre village, is er een andere vorm. le tam-tam était un De téléphone. tamtam was een telefoon. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen Parce we? que quand il jouait le Wanneer ze de tam-tam speelden. venez, on a rencontre, on se rencontre autour du feu. Les gens viennent. En de mensen Est-ce que komen vous erbij. comprenez? Begrijpen we? Mais aujourd'hui, Maar on vandaag, prend le téléphone we nemen de et on telefoon. sonne. We Et bellen. on commence à... We zeggen, Bon, là, on peut continuer à parler kunnen we à nog distance. praten over Est-ce que lange vous comprenez? afstand. Mais Begrijpen c'est we? question de Maar pouvoir het is een kwestie voir ce qui est om te zien wat er dans was, ce qui a été. is wat er in hetgene dat er al was.
et de tirer. En om daar Oh, vous allez iets uit comprendre te que trekken. En je la gaat chair begrijpen ne dat sert het de lichaam rien, voor mais niets c'est dient. l'esprit Maar het is qui de geest vivifie. dat doet C'est leven. l'esprit Dus de qui geest est transmis die de génération en van generatie génération, tot qui generatie demeure le même. meegegeven, die hetzelfde blijft. Or, l'esprit de En ces de choses, geest van die dingen, Jean chapitre 19, Johannes 19, verset 10 vers dit, 10 zegt, le témoignage de de Jésus getuigenis van est Jezus l'esprit de la is de prophétie. geest van de profetie. C'est comme ça que, parce que Jésus est le même, Jezus is dezelfde Hier, gisteren, vandaag aujourd'hui en et éternellement. eeuwig, voor altijd. Le hier là pour toi, De c'est gisteren. hier. Welke C'est gisteren is dat? le temps Is des dat, apôtres. de tijd van de profeten. C'est pas le temps des Het is niet de apôtres. tijd van de apostelen. Ouais, parce qu'au temps des apôtres, Want in c'est de comme tijd ça van de que apostelen, l'apôtre a dit Jésus. zo zeiden de apostelen. Et même Hij zei hier, gisteren, et aujourd'hui. vandaag, Mais aujourd'hui, là, c'était le vandaag, temps des apôtres. dat is de tijd van de apostelen. Et éternellement. En voor altijd. Donc nous comprenons We que begrijpen, le témoignage de de Jésus, getuigenis van Jezus, quand vous témoignez Jésus, wanneer je Jezus Parce qu'il est le même, want hij hier. dezelfde is dans gisteren, ce qu'il a fait hier, in hetgene dat hij gisteren gedaan vous heeft, allez les retrouver je gaat hem aujourd'hui vandaag et vous allez les terugvinden retrouver en demain. je gaat hem morgen terugvinden. Pourquoi quand nous lisons les Waarom wanneer wij Écritures, de vers lezen? c'est la folie Het que is de nous avons. gekheid die wij hebben. Pendant que toi tu vois les Terwijl dat hommes, jij de mensen ziet, bon, tu n'as pas vu Adam, je hebt je Adam niet gezien. mais quand tu lis Maar wanneer jij leest, l'écriture je d'Adam, leest de vers van tu Adam, vois Adam comment jij, toi, tu hoe n'as zie je pas vu Adam? Adam. Je hebt Adam niet gezien. Ouais. Hm? Ça peut même te promettre. Nous, Dat on kan n'a je pas vu zeggen, maar Adam. we hebben Adam niet gezien. Il était comment? Bon, Hoe si je was te hij? pose, il Als était ik jou noir ou de vraag, was hij blanc blank ou of rood of Qu'est-ce que tu vas répondre? wat Toi, ga tu je l'as pas zeggen? vu. Jij hebt hem niet gezien, hè? Ouais. Zie je. Donc ça peut te Dus pousser dat même kan je zelfs à duwen pouvoir dire om te zeggen, de ne pas voir les hommes. Parce niet que de mensen te si tu zien. vois Adam, Als tu je vas voir Adam quelqu'un ziet, dan comme ga je ça. zien dat Mais c'est hij... Adam, Het Adam. is Adam, Moi, je dis la Adam. question. Stel nu de vraag. Il était grand, Was hij groot, klein, dik, dun? barbu, Had hij een baard? avec la calvitie ou pas? Was hij kaal of niet? Il ne saura pas te Hij répondre. gaat je niet kunnen beantwoorden. Bon, comme vous voyez, Zie je? l'écriture dit De vers zegt, Adam le de premier, eerste Adam préfiguration d'Adam le second. is eigenlijk de prefiguratie van de tweede Adam. Donc si tu retrouves Dus als je le second Adam de tweede Adam dans ziet, Adam le in de premier, eerste Adam, tu vas voir que la chose dan ga je zien dat de dingen, va être die dingen dan, la même hetzelfde zullen zijn. aujourd'hui Vandaag et demain. en morgen. Voilà pourquoi. En daarom, Quand elle va manger, wanneer Eva had gegeten, bon, toi tu vois Adam. jij ziet Bon. Adam. Excusez-moi ma folie. Excuseer mij met mijn Quand je gekheid. deviens un homme comme Wanneer ik toi, een mens word zoals mon jij, Adam est noir mijn comme moi. Adam is zwart zoals ik. Hij is bruin zoals ik. Hm? Mon Adam est noir comme Mijn moi. Adam is bruin zoals ik. Quand je le vois, Wanneer ik hem zie, je vois aussi ik Ève zie noir ook comme Eva moi. bruin zoals ik. Moi si tu es blanc, Maar als jij moi aussi blank ton bent, Adam jij est noir hebt comme jouw toi. blanke Adam net als jij. Et Ève En blanche Eva comme toi. blank zoals jij. Parce que tu es venu d'Adam, Want moi jij aussi bent je van suis venu Adam. Ik d'Adam. ben ook Donc van si je Adam suis gekomen. noir, Zoals c'est ik Adam était bruin ben. noir. Dat zeggen van Adam ook bruin was. Mon Adam est Mijn noir. Adam is bruin. Ah, tu vois quand je commence à dire ça, Als ik dat ga zeggen, oh, c'est de la folie. dat is een gekheid. De la folie. Het is een gekheid. Je suis fils d'Adam. Ik ben zoon van Adam. Donc c'est qu'Adam était aussi Dat wil noir. zeggen dat Adam ook Parce que bruin je ne was. peux pas Want être ik kan noir niet bruin zijn. sans que ce noir-là Dat soit is bruin, hij in dans Adam zat. Tu n'as pas lu le cours de Heb je génétique. niet de les, de genetica bestudeerd? Qu'est-ce que tu as Wat que je tu hebt? n'as pas reçu? Wat is er dat je Maar hebt bon, dat je ici, niet hebt? je l'ai reçu. Ik heb die ontvangen van Adam. Bon, mon Adam, Mijn Adam nu. quand je le vois, Wanneer ik hem zie, noir comme ça, bruin zoals ik. Ève mange le Eva eet van het Il fruit. regarde. Hij kijkt. Adam se dit, Adam zegt, tu as mangé. heb je Ève dit, gegeten? Eva prends zegt, aussi mange. eet ook. Mon Adam, Mijn Adam, c'est du bon. hij zegt, oh, Il mange aussi. hij eet ook. Et là, En daar je peux condamner mon Adam. kan ik mijn Adam beschuldigen eigenlijk. Entre Om la zeggen, femme et Dieu. tussen de vrouw en God. Comment tu as choisi la femme? Hoe heb je de vrouw kunnen kiezen? Hm? Vous voyez, frère, Zie je broeder? faut pas faire comme Je Adam. moet niet doen zoals Adam. Là, il a suivi. Hij heeft de vrouw gevolgd. C'est comme ça. Het is zo. Mais maintenant, quand je vois, Wanneer ik zie, je ne vois plus mon Adam noir ik zie là. mijn Adam niet Je meer vois weg. Jésus. Ik zie Jezus Dans Adam. in Adam. Je vois, ah, Ik zeg, Jésus. Jezus. Vois Zie je? Ève.
Zie Jezus ziet Sa Adam femme. en Eva, zijn vrouw, manger le fruit, van het fruit être eten. dans le péché. In de zonde zijn eigenlijk. Et on lui donne. En dan wordt hem gegeven. Qu'est-ce que Jésus a fait? Wat heeft Jezus gedaan? Il dit, ah, Hij zei, oh, si je ne mange pas, als ik het niet eet, elle va mourir seule. dan gaat ze alleen sterven. Et je vais redevenir seul. En dan ga ik alleen blijven. Zoals ik daarvoor was. Et il se rappelle, Hij herinnert zich, il n'est pas bon het is niet goed que l'homme soit seul. dat de man alleen blijft. Je dois manger Ik moet ook eten. afin de donner la vie Om haar het leven te à geven. Ève. Snap je? Est-ce que vous comprenez? Vous voyez comment nous faisons la Zie je lecture? hoe we de Nous lectuur doen? consultons les We générations, gaan Passé. naar de generaties van gisteren. mais nous ne les Maar- consultons pas Wij raadplegen die niet avec met la pensée de la de chair. gedachten van het lichaam. Nous les consultons Wij raadplegen pour die tirer ce qui est aujourd'hui eigenlijk wat voor dans vandaag ce qui is, était. te trekken uit hetgene dat er Aujourd'hui, was. Vandaag, le véritable de Adam, echte Adam, c'est Jésus. is Jezus. Et pourquoi il est Waarom mort? is hij dood? Pose-toi la question. Stel jij nu de vraag. Il est Hij is mort dood à is gestorven cause de la femme. door de vrouw. Qu'est-ce qu'il a fait? Wat heeft hij gedaan? Il a Hij porté heeft de le zonde péché de la femme. van de Il a Hij mangé heeft gegeven le fruit van que de la femme lui a donné. dat de vrouw hem gegeven had. Et c'est là où nous comprenons que Het is daar dat we begrijpen l'homme suit la femme dans la mort. dat de man de vrouw C'est comme volgt ça. in de dood. Zo is het. Voilà pourquoi En daarom, dans la Bible, in de la Bijbel, femme doit de mourir vrouw avant. moet sterven voor de man. In de Bijbel. C'est dans la Bible. Het is in de La Bijbel. femme doit mourir avant. Voor de Quand l'homme meurt avant, Wanneer c'est de un man problème. dan wordt het C'est l'homme la Want solution. de man is de Donc oplossing. la femme Dus de doit mourir vrouw moet avant. voor de man Pour sterven. que l'homme aille la chercher dans la tombe. In de tombe gaat Voilà zoeken. pourquoi En Sarah daarom Sarah va mourir zij avant. gaat zij gaat Et Abraham va la suivre. gaat haar volgen. Et Rebecca mourra avant. Sterft voor Et Isaac va le en suivre. Isaac gaat haar volgen. Léa mourra Zal sterven. pour que Jacob Jacob suive. volgt eigenlijk. Or, En il est le Dieu hij is de God d'Abraham, van Abraham, d'Isaac Isaac en van et de Jacob. Jacob. Begrijpen we? Il n'est pas le Dieu de mort, De God van de dood. mais le Dieu de vivant. Donc l'homme entre dans la mort Gaat naar die dood leven als zijn leven. Maar de vrouw, zij gaat daar als zijn de dood. C'est ça le problème. Dat is het probleem. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Donc c'est normal. Dus het is normaal. On comprend We begrijpen que le jour où tu en dat mangeras, dat de dag dat je tu van gaat mourras. eten, je zult sterven. elle avait cette loi. Eva had die wet. Donc c'est elle qui a mangé Eva had gegeten. la première et elle est morte. Dus als La eerste was première, sterven. c'est Het normal. is normaal. Donc elle doit mourir en Eva premier. moet als eerste sterven. Ensuite Adam. Daarna moet Adam Mais sterven. Adam, En wanneer Adam c'est sterft, pour aller vers la mort. de dood te overwinnen. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Et sortir En eigenlijk du tombeau uit de tombe te komen. vivant. Al zijn de levens. Comme ça que En zo is het nous consultons les dat wij générations de passées. generaties van gisteren raadplegen. Et elles nous instruisent. En ze onderwijzen ons. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we. Bon, les jeunes hommes, Maar nu de jonge man, mais vous allez voir, je gaat zien, j'ai 35 ans de ministère. ik heb 35 Mais jaar je van n'ai- ministerie. je Maar n'ai een jonge pas man, hè? consulté les Het générations. gaat er niet van om de generaties van gisteren te raadplegen. Mais nous n'avons pas eu. Weet Nous je, sommes liés. wij zijn Nous sommes gelijk liés. van gisteren. Tes 35 ans de Maar ministère, 35 jaar van c'est ministerie rien. is niks. Consulte les générations Raadpleeg passées de generaties van gisteren. pour que tu aies de la sagesse. Zodat jij de wijsheid zou hebben. Voilà ce que le Seigneur nous instruit. Dus dat is wat de Heer ons onderwijst. Vous allez comprendre que Je gaat dan begrijpen la justice dat de rechtvaardigheid, qui était basée dat gebaseerd was sur les œuvres de la chair, op de handelingen van het lichaam. c'est la chair qui produit Het is l'effort het lichaam die dan de moeite produceert pour paraître om devant Dieu voor God te komen eigenlijk.
cette chair En dat est lichaam, dat vlees, incapable is niet in de staat pouvoir se justifier om devant Dieu. zichzelf voor God te C'est rechtvaardigen. comme ça que le Seigneur est venu En het is zo dat de renverser. Heer is gekomen om te Ses laten paroles opvallen. étaient un vent Zijn woorden impétueux waren een stormwind. pour renverser tout cela. Om al die dingen te laten Voilà omvallen. pourquoi il disait, Daarom zegt hij, il vous a été dit, het is jullie gezegd, œil pour œil, oog om oog, dent pour dent. tand om tand. Je Maar renverse ik cela verdraai het, ik quand laat tu het omvallen. gifles Als je wordt à geslagen gauche, op je linkerwang, donne la joue geef droite. je rechterwang. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Si quelqu'un Als veut iemand prendre ton manteau, jouw tu lui jas donnes neemt, aussi geef hem la ook, tunique. ook de Il tuniek, aille avec. dat hij ermee gaat. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Il vous a été Het is dit jullie de gezegd pouvoir jurer, om mais moi je vous te dis zweren, maar ik zeg de ne jullie, pas le om faire. het niet Que te votre doen. oui Dat jullie soit ja oui, een que ja is, votre non dat jullie nee soit non. nee is. Il vous a été Het is dit, jullie gezegd quiconque couche avec dat la femme degene die met de vrouw van een andere commet l'adultère. slaat, Mais je vous verplicht dis, hoererij. Maar ik zeg celui qui jullie, scande la zij femme die gewoon de vrouw van een ander Est-ce que vous kennen, comprenez? begrijpen we, commet un grand péché avec vergaat een elle. grote zonde met haar. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we? Le scanner. De Ça scanner. existait depuis longtemps. Die bestonden al lang. Hè? Les gens scannaient. Want de L'œil, c'est mensen un scannen. scanner. Het oog is een scanner. Hè? Quand il regarde ta Wanneer femme het comme kijkt ça, naar een vrouw, zo. scanner Het ta scant femme. van kop tot teen. Donc vous allez comprendre Dus je que gaat begrijpen. la parole que le Seigneur a Het prononcée woord dat de Heer had C'est un gezegd vent was een pour wind pouvoir réellement changer, om n'est-ce pas? te veranderen. Changer les temps, Om van tijd te changer veranderen, om l'époque. van Voilà eeuw pourquoi nous te sommes veranderen, entrés van dans la tijdsperk. grâce. En daarom zijn we in het Et jaar dans la van grâce, genade gekomen. En nu crois. de genade geloof. Et le Seigneur va En te de Heer zal justifier. jou Et la rechtvaardigen. foi En het geloof est certifiée par les œuvres. zal worden verzekerd J'accomplis les œuvres door de handelingen. parce que je crois. Parce que la Ik parole me handel, dit. want het woord Et zegt je mij om te sais, handelen. En ik weet, Étant avec la we parole, zijn er met het woord. la parole était Dieu. Het woord was Si God. Dieu est pour Als moi, God voor mij il sera is, contre wie moi. zal tegen mij Donc zijn? j'aurai la Dus ik victoire. zal de overwinning Quand j'applique hebben la parole wanneer de ik Dieu. het woord van God in praktijk zet. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we? Et En je consulte ik raadpleeg les de anciennes generaties van générations gisteren pour pouvoir om réellement Werkelijk. tirer l'instruction de onderwijzing te nemen et voir ce que Christ en te zien wat Christus a fait gedaan heeft. et pour pouvoir réellement certifier Om te verzekeren ce qu'il fait wat hij, et wat ce hij qu'il doet fera. en wat hij zal doen. Voilà, que le Seigneur nous soit Dat de favorable, Heer ons que le genadig Seigneur is, nous bénisse dat de Heer ons zegent dans le nom puissant in zijn machtige et naam, glorieux de notre die Seigneur glorieus Jésus. is. Amen. Amen.